kinderen die... Hey toppers, zijn jullie blij dat jullie weer naar school mogen met z'n allen? Ja! Yeah. Yeah. Fijn hoor. Zijn jullie blij dat we allemaal weer naar school mogen? Ja. Ja, fijn. Fijn dat jullie er weer zijn. Jennifer, ben je ook blij? Ja, heel blij. Dat ze er allemaal weer zijn. Ja. Hallo. Hallo. Welkom. Nee, weer terug op school. Juffrouw, volgens mij wordt het een leuke dag. Sam is nu al hyperactief. Oh, dat wordt helemaal gezellig. Weer op school zijn en wat goed om jullie allemaal weer hier zo bij elkaar te zien. Fijn hoor. Hey, in de tijd hè, dat jullie weg waren, hebben jullie Linda en ik af en toe filmpjes gemaakt. Die hebben jullie gezien, toch? Ja. En in die filmpjes zaten opdrachten en als je meedeed aan die opdrachten kon je een prijs winnen, hadden we beloofd. Nou, nu zijn we weer met z'n allen op school, dus nu is eigenlijk ook het moment om dan jullie de prijzen uit te delen en te vertellen wie er heeft gewonnen. En dat gaan de juffen zelf doen per unit. En daarna krijgen jullie allemaal lekker ijsje. Ja! En de prijs van de mooiste foto's van unit 1, die prijs gaat naar Lani. Yeah! Ook fantastische foto's, dus het is een beetje en. Maar je hebt hem wel eerlijk verdiend. Ja, jullie twee heeft ze ook meegedaan. Wie praat krijgt niks. Er werd wel wat gezegd van, ja maar hoe wist je dat ik mee moest doen? Ja, dan had je even goed naar het filmpje moeten kijken, want dat was wel heel duidelijk uitgelegd. Toch? Zo is dat. En ik vind dat er een heleboel mooie inzendingen waren. Maar de prijs van unit 2 gaat naar dik verdiend Leroy. Ja, veel verstandiger. Alsjeblieft. Tijd voor unit 3. Die is hij niet. Die is hij niet, hè? Jawel, en ook dik verdiend. Zeker. En zeker ook dik verdiend. Ja, joh. Nou, laten we maar gewoon direct tot het punt komen. De winnaar van unit 3 is geworden...